Dus we hebben kindertjes, we hebben tieners, we hebben jongeren, we hebben ouderen. Dus ons repertoire zal vandaag een beetje gemengd zijn. Oké, houden jullie daar rekening mee dat ik is maar met een febomi. Ik ga zo'n lulupje zo lekker. Oh. Met z'n allen. Oké? Best wel, helemaal verstaan. TM saja. Iedereen. Waar is die stoere jongen? Ik kwam net een jongen tegen. Hij kwam naar me toe. Waar is hij? Ik ben om u hier. Om u ben ik hier. U moet me regelen, ik moet backstage. Waar is hij? Flexie boy, hij weet te praten. Ja. Wie dat ben jij zo flink, jongen? Om u ben ik hier. U moet me regelen. Wie dat ga ik je regelen? Hoe heet je? James Nino. Hoe oud ben je? Ik ben 11. Om wie ben je hier? Om u. Weet je het zeker? Ik weet het heel zeker. Ik wou alleen dat ze je moesten zien. Je mag vrij zijn, je mag staan waar je wil, je mag doen wat je wil, oké? Als je flexie bent, dan sorry, dat is niet leuk. Je moet weten te praten. In een living moest man taki.
Hey, klaar, niet mooi. Tia mensen, ja. Tia mensen zeggen. Wacht even, boy, wat moet ik doen? Kom. Laat alle kindertjes komen, laat ze komen. Laat zien, hè? We hebben liedjes zien. Jongens, helpen jullie. Voorzichtig. Het is allemaal goed. Oké. Mensen, niet vergeten, vrijdag augustus in Rome. Dat was 15 viering. Kindertjes, zijn jullie ready? Mensen, weten jullie wie hier is? Wie is dit? Wie is dit, mensen? Het is nou muziek die komt hier snel. Oké, waar is Jolani? Waar is Jolani? Waar is ze? Kom maar, staan, hè? Kom maar, wat is deze? Mensen, dit is mijn vibe chick. Ja, Nami Abadis. Genoeg zijn er meer? Jongens, sneller jongens, Ayuru, sneller met 2. Oké. Is goed zo. Oké. Is goed zo. Jullie kunnen wanneer de school begint, mogen jullie vertellen dat jullie hebben opgetreden met Tranarugi. Ja, want dit is een optreden. Ja, en dit zijn onze fans. Ja, dus je moet het heel goed doen. TML zit op. TML zit. TML zit op. En dan die hoelen met hem. Hey, kijk dat kleine daar. Wat gebeurt er daar nou? Ja, zo. Applausje voor alle kindertjes. Jullie mogen weer bij jullie mensen. En zo betrapt daar als het niet lukt. Helpen jullie zijn. Niet springen, rustig wachten. Niet springen, rustig wachten. Hallo. Adres kinderen. Alles eraf. Oké. Sabe shimiso, anu sabe nengume, sabe cariño,
la go. La go so no de you sabe. Kudu de bumi shiri na be. Robi. No de you sabe mati. Kudu de bumi la na be. Yamaga na suba. Mine kwa sumana be. Zijn er mensen uit Suriname hier vakantiegangers? Mooi Tony, welkom. Welkom. Zijn er mensen van komen wenen hier? Kaunas Maya. Ben ik Kaunas Maya? Altijd dit is zo weinig. Ben ik Kaunas Maya? Sharon Tanya, aan weinig. Waar groep dit? Maar ben ik Kaunas Maya? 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 Zijn er mensen van Saramaka hier? Altijd dit is zo weinig. Zijn er mensen van Saramaka hier? Dit is Saramaka Sumari. Dit is Saramaka Sumari. Dit is Saramaka